Yo allemaal, ik ben Tim Tigran. En ik ben Devin. We gaan de hoogste berg van Mallorca beklimmen. Maar dat lukt niet in één dag, dus gaan we ook nog overnachten in de natuur. Govert gaat met ons mee, wordt super vet. En je kijkt naar Seekers. This is make believe, but I continue to make peace. Hey, make no mistake, I was born and raised in the street. We moeten nu even een plekje zoeken waar we kunnen gaan overnachten. We dachten lekker beschut tussen de bomen. Ja, wat zeg jij gewoon een beetje tegen. Hier zijn nog niet super veel bomen. Dus wij denken van, hey, weet je wat? Als we nou deze berg overgaan, kunnen we een heel overzicht hebben over de complete vallei hier. En dan checken we gewoon waar we heen gaan. En dan gaan we gewoon de hele reis nog voortzetten. Ik vind het een heel goed plan. Ik heb hier zin in. Dit is gewoon puur avontuur. We weten gewoon niet wat we doen, maar op zich ook weer... Oké, let's go. Hier gewoon erin? Yes. Naast dat we ons echt mega hard hadden verslapen vanochtend, we waren pas wakker toen we eigenlijk al op het vliegveld moesten zijn. Dat zie je misschien in de video, ja dat zie je sowieso in de video van Govert. Check dus even zijn video van dit avontuur op zijn kanaal. Maar we hebben ook nog heel de dag, gewoon de halve dag eigenlijk, gereden om hier zo te komen. Na een best wel zware klim zijn we eindelijk bovenaan dit bergje gekomen. Ja, het is zeker een uur geduurd en het is nog niet eens de ideale plek voor een kamp, denk ik. Nee. Want wij hebben een hangmat. Er zijn hier geen bomen. Dus we moeten even kijken waar we een mooi kampje kunnen maken. Dus we gaan nog even omheen lopen, kijken of we iets kunnen vinden. Maar dit uitzicht nu alleen al is het echt zeker waard geweest, heel die klim. Zeker. Kijk even nog een keer. Klein stukje verder. Dit is echt heel vet. Jongen, de zon net weggaat hier zo, maar morgenochtend komt hij als het goed is echt super mooi op. Dit is echt het topje van de berg. Echt heel, heel tof. Nou, om ons heen zie je nog allemaal hogere. Dat is de hoogste. Gaan we morgen proberen op te komen. Ja. We weten niet of het kan, maar we gaan het gewoon checken. We hebben nog steeds geen kamp, dus we moeten even terug naar de auto. Het wordt nu ook donker, hè? Iets vinden. Ja, daarom. We moeten echt snel naar beneden. We moeten iets gaan opzetten. Ja, het is al fucking donker hier. Wat is het? Ezels. Oh, yo. Waar dan? Waar zie je die? Ja. Oh. Wat is hier? Hier kijk ik links voor je, bro. Nee, een stier, bro. Ja, rustig. Gast, recht. Recht doorlopen. Gast, de fucking stier. Was je niet bang, Govert? Hè? Was je niet bang? Ja, tuurlijk was ik bang. Weet je wat dat was? Ik had mijn camera vast, hè? En opeens schijn ik gewoon met mijn zaklamp midden in het gezicht van een fucking stier. En hij keek me fucking boos aan. Ja, ik hoorde hem. Nee. Thanks. Steve, sir. Ja. Zoals ik al een beetje dacht, is het vrij lastig om een goed plekje te vinden ergens in de natuur. Met een tent of wat dan ook. Had overal stenen, noem maar op. We lagen echt, zaten echt op een berg. Dus dit werd hem gewoon niet. De hangmat konden we nergens ophangen. En nu hebben we toch besloten om gewoon hier te gaan liggen. Tegen onze zin in, want ik had en Tim ook, we hadden echt super graag onder de sterrenhemel willen liggen. Want er schijnen echt heel veel sterren hier, omdat er weinig licht omheen is. Dus laten we dat gaan doen. Ja, echt kapot. Sorry. En echt kapot. Zien jullie morgen. Wow. Pas op, niet dat je doorschiet. Nee. Gee, what the fuck. Hoe kan dit? Het is echt totaal anders gelopen dan dat we hadden verwacht. Maar we zijn nu wel lekker uitgerust. Ja, want wat we hebben gedaan, we waren op de berg, het werd pikken donker en ineens kwamen we stieren tegen. Dus we dachten, nou, no way dat we hier gaan slapen. Nee. Hebben we nog even doorgezocht naar een plekje, niks gevonden. In de auto geprobeerd? In de auto geprobeerd ook nog, maar toen waren we bang voor stikking, omdat we met z'n drieën daar liggen. Dus inderdaad. Ja, dat moeten we gewoon niet hebben. Dus, wat we gedaan hebben, we hebben een hotel opgezocht, we hebben lekker geslapen, we zijn uitgerust. Vandaag
gaan we iets vets doen. We gaan namelijk een hike doen. Ja, maar deze is echt heel erg tof. Het is gewoon tussen de rivieren en de bergen. Misschien moeten we even uitleggen waarom we niet naar die Peak Major gaan. Ja, die Peak Major, dat is zeg maar de hoogste berg hier zo. Daar kunnen we niet op omdat het militair terrein is. We dachten nog, we kunnen gaan kijken of het lukt. Maar er zitten echt volop gewoon militaire wagens, et cetera, overal afgesloten. Dus misschien is het helemaal niet een goed idee om te doen. We hebben het ook al nagevraagd aan locals hier zo. En die raden het ook zeker op. Ja. De auto staat geparkeerd. En we zijn nu aan het begin van de route die we gaan nemen. En als het goed is, komen we dan uit bij de rivieren en tussen de rotsen. En het lijkt me echt heel erg vet. Het schijnt wel 4 uur lopen te zijn, dus ja. Laten we snel beginnen. Devin, wat hebben we nu gevonden? We hebben een soort van rondje in de berg gevonden. En dat is zo hard. Je kunt ook gewoon doorheen stappen, maar daarna sta je op een afgrond. Dus hier kan ik droppen. Maar als ik zou vallen, zou je heel hoog vallen. Holy shit. Zo, we hebben even een paar toffe shots gemaakt. We gaan nu snel verder, want het is geen 4 uur klimmen te zijn. Dus we moeten nog een stukje. Weet je wat nou het erg is, Def? Nee. Dit kunnen paren van mensen zijn, maar het kan ook van geiten of andere beesten zijn. Ja, ik loop hier echt constant rond over die stenen. Ja. Kijk hoe makkelijk die beesten klimmen, hè? Ah, ze zijn bang. Slokje drinken tussendoor. Het is belangrijk om goed gehydrateerd te blijven. Zeker in deze zon en tijdens deze wandeling. Wat super chill is, je hebt elke keer hier langs het pad van die hoopjes met stenen. Die hoopjes stenen die geven je elke keer weer hoop dat je op de goede route zit. En je hebt ze overal. Als we nu naar beneden kijken, zien we ook hoopjes. Ja. Dus als we die volgen, dan gaan we een soort van door een pad wat al gelopen is naar beneden. Waardoor we bijna zeker bij het water uitkomen. Super chill. Dus best wel een moeilijke hike, maar hij is wel echt super leuk. Hij moet straks nog naar boven, hè? Vergeet dat niet. Oké. Put the needle on the record. The drum beats go like this. Like this. We komen hier zo vandaan. Zijn we eindelijk bij de rivier. En wat is de rivier? Gewoon een droog dal. Het is een droge rivier. Hier stroomt normaal water. Maar nu is het leeg. Maar we zijn er wel. We vinden ook echt super veel botten, maar er leven hier natuurlijk veel dieren. What the fuck? Holy fuck! Ja, dat is nog vers, man. Oh, dit is een bokje. Je ziet nog al dat haar van die poot zitten, man. Zelfs het hoefje. Zo, eindelijk bij de rivier is die leeg. Echt baal. Dit is nog niet normaal, hè? En op de helft zei ik ook nog van, yo, komen we straks eraan na 3 uur klimmen en klanteren. Zou het uitgedroogd zijn? Jezus. Het was gewoon een grap en tjak, uitgedroogd. Nou, ik ben in mijn eentje even wat verder gegaan om te kijken of hier wel water was, maar ik kan nog steeds niks vinden. Helaas, ik ben iets verder gelopen, nog geen water gevonden, wel een bordje. Escora, daar komen we vandaan. Dus daar omhoog, zegt hij. En het strand is die kant op. Maar ik ben bang dat het nog heel ver lopen is. Dus ik ga snel terug naar Govert en Devin. Ik baalde van dat ik geen water gevonden heb. Maar ja. Nou jongens, daar verderop is ook geen water. Is helemaal niks? Nee. Maar het is al best laat volgens mij. Ja, die zon, als die daar onder de berg gaat, dan wordt het heel snel donker. Dat weten we van gisteren. Dus als we nu aanlopen, dan is helemaal geen stress. We moeten wel even doorlopen, maar dan komt het goed. Ik denk dat
Zo, Def. Hier weer omhoog. Ik ga de camera opbergen, want klimmen met de camera is gewoon ontzettend lastig. Nou, we hebben weer eens wat doms gedaan. Devin is een totaal andere route ingegaan. Yo! Maar goed, we komen er wel. Ik denk hierheen, Govert. Ik heb echt een ziek stuk geklommen. Soms echt doodseng aan stenen die soms los zitten. Maar ik ben al een heel stuk gekomen. Ik probeer ook een beetje hun richting op te klimmen, zodat we weer samenkomen. Yes, we staan weer boven op de berg. Was super vet, echt een vet avontuur gehad. We zitten wel helemaal onder de krassen. Govert ook. Ja, dat doet pijn. Zeker op zijn kanaal Vuiltax kijken. Link staat in de beschrijving. Als jij dit nou ook een vet avontuur vond, laat even een like achter, een leuke reactie en wat en nog meer? Abonneren jongens. Yes, zeker doen. We later. Zien jullie later. Hij schiet! Oh, yeah. Wow. What the fuck?